een hele mooie tijd. Altijd gefeest. Die carnaval was voor mij echt power. Heerlijk. Daar kan ik nog van dromen. Aan die mooie jaren. Zo'n mooie herinneringen heb ik. Dat carnaval gebeurt. Zit hier. Het hele woonzorgcentrum was vandaag uitgelopen voor prinses Corrie. Voor wie vastelovend een soort medicijn lijkt te zijn. Het mooiste feest wat er is. Ook de jeugd moet opkomen voor de carnaval. Maar ze moeten gepowerd worden. Ze moeten erin zitten. Het is voor haar gewoon een levenselixer. Het geeft haar zoveel vreugde, het geeft haar zoveel energie. Ik weet zeker dat ze de komende maanden weer helemaal opleeft. Ze loopt al sinds 1989 mee in de Geleense optocht. Met nummer 111 en altijd op hoge hakken. Dus ook vandaag moesten deze aan. Ik heb ze nu een jaar niet aangehad. Ze kennen mij allemaal door mijn hakken. En als ik hoge hakken aan had, ik was al klein. Maar met mijn hakken, ja, dan was ik wat. En wie weet zien we prinses Corrie straks zelfs nog terug in de Geleense optocht. Ik heb geen klacht, ik klaag niet. Af en toe gaat het wel eens wat moeilijker, maar het moet doorzetten.